Ik ben hier op de Grote Markt van Hulst en zoals je ziet hier is er een toeristische treintje. Ik zal even informatie vragen wanneer dat hij juist rijdt. Meneer, is het in elkaar meneer? Moet dat gehuurd worden? Dat kost. En met hoeveel mensen dan normaal? Je kunt er wel 25 in. Ah ja. Als je een 30 is. En hoeveel kost het normaal? Voor feestjes is het duurder. Ja, ja. Dit zijn sociale dingen zoals Ja. zonnebloem. Ik dacht dit 75 en ik dacht Ah, ja. per feestje 250. En tot waar gaat dat? Wij rijden vanaf Doel tot de Neus. Ah, oké. Dan, Van Doel tot de Den Neus. Helft, hè, Ah Den ja. Helft, hè. En hoeveel tijd neemt dat in beslag? Je kunt het dan een hele middag huren. Hè. Ah ja, oké. Ja, Dan prima. kun je zelf aangeven wat je wilt doen. Oké, bedankt voor de informatie. Ja. Voilà, we hebben hier al informatie over dat treintje, dus heel interessant. En ook een visitekaartje van de organisator.